allemaal, wat weten dat we naar de sprach gaan. Ik ga naar de sprach, want ik ben die Oostblokboy. Kijk deze New for Rich Boys allemaal mensen. Kijk die camera op hun. Dit is de toekomst. Dit is de toekomst, jullie gaan zien. Oké. Ik ben die ijskoude brrr, kill je wintersessie. Ik draag het hele Oostblok en het staat me sexy. Ik kom heavy in this bitch, ik ben die Poolse lul. Ik fuck je osso op als ik kom chillen, save the girls. En er is niemand zoals mij, ik ben die gekke jongen. Ik heb geen ritme in mijn dans, niet denken jongen. Ik kom met kale kop, koude blik en tree. Geef me kurvas en een bierie, beter één tree. Fuck it, we gaan de vallen handen. Hey, geef me money, geef me show, zijn niet maar budget. Hey, heeft u nu voor Rich Life? Gratis kleding, boom, nice. Vanochtend barkie in de zak, nu is die barkie away. Shema.